Ja, historisch, ja, historisch aankondigen, hè? Ja, kijk, welkom allemaal. We hebben dit dus niet heel strak geregisseerd, dat zien jullie nu al. Dus we gaan een beetje uit te kijken wat gaan we precies doen. Maar wat we hier natuurlijk doen is gewoon te vertellen wat we van plan zijn te gaan doen met het Poppodium Twente. En vandaag is daar de dag voor. Want gisteren hebben we de colleges. Ik vind het top. We hebben in beide colleges een besluit genomen. Een besluit wat natuurlijk voor een groot deel identiek was, maar voor een deel ook verschillend, omdat het om andere gebouwen gaat, om iets andere situatie. Maar als het gaat om de kern van het verhaal, was het besluit hetzelfde. Namelijk, willen we nou met elkaar echt een Poppodium Twente? Willen we met elkaar dat de gemeente Hengelo en de gemeente Enschede voor Twente iets gaat betekenen voor de popmuziek, pop- en dancemuziek? Het zit ook wel een beetje eigenbelang bij, want ik hou op, dit is mijn laatste klus als wethouder, en ik heb straks meer vrije tijd. En ik vond het zo ingewikkeld dat je moest kiezen naar welk poppodium je gaat. En zeker als de programmering niet goed op elkaar afgestemd is, ja, dat is nu wel zo. Ik heb straks heel veel vrije tijd en ik kan gewoon zien van waar zijn de niches, waar zijn de grote optredens. Er is geen concurrentie meer, dus ik denk dat ons doel bereikt is. En ik ga er zeker persoonlijk van genieten. Maar ik hoop natuurlijk dat heel Twente ervan gaat genieten. Want als je mag programmeren voor 600.000 mensen, dat is de echte uitdaging. Ja. En ik vind ook dat jullie nu het podium moeten krijgen om te vertellen wat we gaan doen. Enorm hard samengewerkt, hartstikke mooi dat we dit. En laat ik toch een voorbeeld zijn trouwens voor de andere vormen van Twentse samenwerking. Ja. Dit moet ook een inspiratie zijn van mensen. Dit ook, hè, ook metropool, maar ook wel. Er komen mensen uit heel Twente, zelfs uit Duitsland, genieten van goede muziek, van mooie muziek. Veel talentontwikkeling. Het is enorm veel talent hier in deze regio. Dus laten we die een kans bieden. En ik zie de toekomst heel positief in. We gaan een heel mooie poppodium kunnen maken. Maar ook belangrijk is dat we twee zalen hebben staan, dus twee locaties met identieke zalen. Dat is iets wat in het verleden gebouwd is, waar ook het besluit over gekomen is. Het is er gekomen en we hebben de afgelopen jaren gezien dat dat niet goed functioneert. Je hebt daar twee identieke zalen naast elkaar, daar zie je dat met de een heel goed gaat en met de ander minder gaat. Als je het kaartje in het boekje met jullie gekregen hebt, zit ook een kaartje in met alle poppodia in Nederland. Dan zie je ook heel duidelijk die concentratie in dit deel van het land. En die twee grote podia, het ziet er eigenlijk min of meer absurd uit. Ja, dat is iets waar we nu mee te dienen hebben. Dus wij willen op basis van die bestaande infrastructuur willen wij een situatie creëren zodat je optimaal gebruik maakt en dat je een optimaal programma hebt voor Twente.